Na hun lange vlucht vanuit Afrika naar ons land komen de mannetjes meestal als eerste op het nest aan. Een paar dagen later komt het vrouwtje. Zij wordt met luid geklepper begroet. Ooievaars leggen gemiddeld 3 tot 5 eieren. Bij de geboorte weegt een ooievaar tussen de 40 en 90 gram. De ouders voeden hun jongen in het begin met regenwormen, kevers, sprinkhanen en andere insecten die ze vangen in het weiland in de omgeving. Eén van de ouders blijft gedurende de eerste weken constant op het nest terwijl de ander voedsel zoekt. De ooievaar weegt tussen de 3,5 en de 5 kilo. De spanwijdte van de vleugels is ongeveer 1,70 meter en soms zelfs 2,5 meter. Na 21 dagen is het gewicht toegenomen tot 1,5 kilo en consumeren ze ruim 500 gram per dag, waardoor ze dagelijks zo'n 200 gram in gewicht toenemen. De jonge ooievaar zit met de bek wijd open en werkt een braakbal naar buiten. Hierin zitten de onverteerbare voedselresten. Als de jongen 4 of 5 weken oud zijn en meer voedsel nodig hebben, gaan de ouders gelijktijdig voedsel halen. Het voedsel wordt met de 15 tot 24 centimeter lange snavel tussen het gras uitgeplukt en in het verlengde van de slokdarm in de hals opgeslagen. Als de ooievaar allerlei prooidieren heeft verzameld, vliegt hij terug naar het nest. Dit kan wel 4 uur duren. Daar braakt hij als de jongen erom vragen het voedsel in het nest uit, zodat de jongen kunnen eten. Op het menu staan grote insecten, kikkers, muizen, mollen en af en toe zelfs een rat of een slang. Rond de 43ste dag begint het vliegavontuur. Dikwijls landen de pasvliegende jongen op de nesten van de buren. Na ongeveer 2 weken oefenen verlaten de jongen het nest. Als ze 10 weken oud zijn, zijn ze geheel zelfstandig en kunnen ze aan het eind van de zomer op trek gaan naar Afrika. Grote groepen jonge ooievaars verzamelen zich in de weilanden. Meestal vertrekken ze een week eerder dan de ouders. Ooievaars hebben een hekel aan vliegen, zweven liever.
Dat kan goed wanneer ze gebruik maken van opstijgende warme lucht, ook wel thermiek genoemd. Al zweefvliegend bereiken ze de Middellandse Zee. Wanneer ze dit niet doen, dan is het onmogelijk voor de ooievaars om de bijna 8000 kilometer naar Afrika af te leggen.